Er wordt nog hard werken om de laagste zaken op het theater te krijgen. En dan kunnen de bezoekers maar komen. Wat kunnen mensen in het museum al jaren zien en lezen en te weten komen? Nou, eigenlijk de hele ontstaansgeschiedenis van het Vierlepen, de ontwikkeling. En ja, vervolgens de laatste stap waar het naar gaat natuurlijk. Het Vierlepen is ontstaan uit het sledgespringen, met de polstok door de weilanden op zoek naar leerpaaien. Dus het is eigenlijk echt ontstaan uit een transport, als transportmiddel. En nou ja, dat is van vermaak eigenlijk uitgegroeid naar sport. Bezoekers kennen zelfs een sprongmeidje. Meesten kennen daar inderdaad even zien hoe dat al je mat, of hoe dat jute daar gaat. Vervolgens kunnen ze dan een polstokje mee krijgen en dan hebben we dus een wetterlabyrinth online. Dus dan kunnen ze met een polstokje gewoon het sledgespringen zelf proberen. En als ze willen, dan kunnen ze een officiële clinic, workshop, Vierlepen worden. Maar dat moet ze maar in een groep geweest, dus dat moet dan wel even gereserveerd worden. Het museum wil geerwerken met de vereniging in Burgum. Toch bijgelijks arrangementen aan te bieden, maar hierin een bezoek aan het museum en een bezoek aan een wedstrijd in Burgum. Het Vierlepen Museum gaat op 14 juni open.